Hey, welkom terug. Dit is Dutch Dragon. We spelen Europa Universalis 4 met Zweden. We zijn onafhankelijk nog altijd. We hebben een redelijk groot leger. Ik denk dat we zelfs sterker zijn dan de Denen. Laten we dat gelijk maar eens even controleren. Denmark, 7000 man infanterie. Ja, daar gaan wij toch een stukje beter mee om, kunnen we wel zeggen. Probleem is natuurlijk onze War Exhaustion. Die is nu altijd vrij hoog. We kunnen onze tech opvoeren. Dat is even de vraag. We zitten ook dicht bij onze National Idea, de eerste. En als we daar dan een tech-technologie nemen, kunnen we die gelijk twee stapjes omhoog halen. En dat zou dan weer genoeg zijn om ook ons eerste Zweedse idee vrij te spelen. Ah, dat is legitimatie, dus dat maakt niet zoveel uit. Nee, in dat geval... pakken we hem. Oké. Nieuwe soldaten. Ik denk dat we een beetje offensief gaan spelen. Dat betekent dat ik even offensive morale neem. Ook bij deze. We hebben volgens mij al wel wat claims opgebouwd. Ja, het is nog niet veel. My king, those underhanded rogues in Livonian order have the gall to claim Nyland as their own. Oké. Die moeten wij daar ook maar eens een beetje gaan claimen. Build spy network. Confirm. Land maintenance min 10%. Die man kunnen we inhuren. Lijkt me nog een beetje voorbarig. Wat we wel gaan doen is even de army maintenance naar beneden halen. Er is geen sprake van op handen zijnde rebellen. Dat betekent dat we even lekker kunnen cashen. Trek ik hem ietsjes terug. Is er nog een andere plek waar we misschien een fort nodig hebben? Ik denk het niet. Dit is eigenlijk een mooie. Ja, die zou kunnen. Het is natuurlijk wel een gigantische provincie waarmee we gelijk de vijand ook behoorlijk afblokken. Oké, bijna 20 punten. Dat betekent dat we nog wat claims kunnen maken in Denemarken. Of pakken we toch Zweden? Even kijken, een 6, 11. 11 is wel lekker natuurlijk. Deze twee, dus dat wordt dan Trondelag en Soggen. Trondelag. Hey, kan niet. Oké. Oh, wacht. Ja, nee, tuurlijk, logisch. Ik dacht, we liggen aan zee, dus die kunnen we gewoon pakken. Maar we hebben zelf natuurlijk geen zeezone, dus nee, dat gaat niet door. Dan toch maar hier, denk ik. Fabricate on Bornholm. En die, ja, maakt niet zoveel uit. Adgar ligt lekker dichtbij. Pakken we die. Oké. Ook hier kunnen we de eerste claimen. Ik denk dat Reval de beste is. Liefland, ook leuk. Vooral qua naam natuurlijk. Maar Reval. Redelijk hoge trade power. Fabricate claim. Oké, heb jij nog bondgenoten? Anders val ik je misschien wel gelijk aan. Die heb je wel. Ja, die no causes belly. Die gaan niet meer op, denk ik. Nee. Riga zal ze beschermen. Een heel klein stadje hier. Maar dat is het dan ook. Interessant. Helaas is die natuurlijk nog vrij hoog. Dus misschien moeten we nog even wachten. Het is fijn te weten dat we in ieder geval iets kunnen proberen. Barks. Is dat mijn enige vloot? Ja, zo ongeveer wel. Oh, de rest hebben we natuurlijk verkocht. Ja. Laten we die maar weer oorlogswaardig maken. Misschien ook wat transportschepen erbij. Ja, kunnen we niet echt betalen. Die wel. Tenzij die lening bijna moet. 62. Ik heb nog een jaar de tijd voor. Nou, misschien toch heel even wachten. Eerst die leningjes maar afbetalen. Oké. Moscovy declared war on Novgorod. Misschien moeten wij dat dan ook doen. Er komt Denemarken te hulp. Kunnen we gelijk Denemarken terugpakken? Dat is wel heel gaaf. Je zou kunnen zeggen, een beetje evil. Dan kunnen wij weer gelijk claims leggen op Denemarken. Die War Exhaustion is toch nog vrij hoog. Ik wacht daar even mee. Ik hoop dat er nog wat events komen waardoor die zakt. Moet natuurlijk wel zorgen dat deze niet te machtig wordt. Moscovy bedoel ik dan.
Dat kunnen we natuurlijk een beetje controleren door zelf ook wat claims te maken daar, maar goed. Adviseurs. Prestige. Moi. Trade efficiency. Diplo reputation. Is niet echt belangrijk erbij. Diplo reputation kan wel lekker zijn. 50 admin, ja of nee? Ja, ik pak hem een keertje mee. Dat geeft me namelijk National Ideas, de eerste. Even kijken. Production increase by 5%. Gratis stability naar plus 2. Mooi. En dan nu de vraag, wat gaan we nemen? We moeten ook even kijken wat onze leider vooral aan punten oplevert. 9, 5, 6. Dus het ligt wat meer voor de hand om een administrative power te kiezen. Waar worden we als Zweden dan beter van? Economische ideeën zijn altijd goed. Innovatie ook. Mercenary maintenance is goedkoper. Technologie, en dan bedoelen ze allemaal, wordt 5% goedkoper. Extra adviseurs, minder inflatie. War exhaustion is lager en we kunnen één extra generaal pakken. Met name die is dan wel lekker om mee te nemen. Economic is ook altijd goed. Expansion is later zeker leuk als we met kolonies gaan werken. Administratief kan ook nog wel een interessante zijn. Mercenary cost goes down. Core creation wordt goedkoper. We gaan natuurlijk zwaar offensief spelen. Mercenary maintenance goedkoper. Leningen worden goedkoper. Extra adviseurs en admin tech. Dus alles hier wordt 10% goedkoper. En hier is die op het einde, hier zit die in het begin. De rest van die dingen vind ik niet zo heel belangrijk. Maar die core creation cost lager is natuurlijk wel heel goed. Zeker als we in het begin toch behoorlijk willen gaan uitbreiden. Dus misschien is dat wel een mooie om mee te beginnen. We kunnen natuurlijk ook even kijken wat die samen met andere technologieën oplevert. Ik neem aan dat we op termijn ook voor quality gaan. En quality en admin samen levert op. Even kijken. Waar sta je? Ik zie hem even niet staan. Oh daar. De Liquor Act. Ergens in het midden. Ik kan het natuurlijk niet met het pijltje aanwijzen. Maar hij komt ongeveer hier te staan. Daar staat dus de Liquor Act. Recover Army Morale Speed gaat 10% sneller. Nou ja, dat is niet zo heel belangrijk. Ja, ik denk wel dat ik die zo meteen ga pakken. Nu nog weinig sim. We hebben toch niet genoeg punten. We kunnen denk ik nog wel een extra adviseurtje nemen. Misschien toch maar even die prestige. Ja. Ik heb niet zoveel aan prestige, vind ik zelf, op dit moment. Fort Defense heeft natuurlijk ook weinig zin. We laten het even hierbij. Ik denk wel dat we toch even Novgorod moeten gaan aanvallen, want... Moskovie gaat wel heel hard. Dus Army Maintenance omhoog. Soldaten deze kant op. Hé, hey, de Denen zijn ook weer... Oh, die vechten natuurlijk sowieso al daar. Ja, logisch. Ja, Novgorod wordt op alle fronten verslagen. Ja, ik denk dat we gewoon de aanval gaan openen. We kunnen in ieder geval gaan plunderen. Sorry, maat. Declare war. Het dan om Neva of ging het om die andere? Een 7, een 7 en een 5. Het maakt niet zo heel veel uit. Qua trade power. Wow, duidelijk. Trade power 21 ten opzichte van 2,5. Dus we gaan voor Neva. Declare war. Neva. Denmark. Ja. Confirm. Het is gelijk een fort. Dat is dan weer jammer. Oh, dit is heel jammer. Want daar ging onze vloot. Had ik natuurlijk even op moeten letten. Nou ja. Stupidity hurts, zullen we maar zeggen. Oké. Okay. Victory. Oké. Okay. Oh, nieuwe lening. Nou ja. Wat maakt het uit? Stability drop, Regency Council. Dat betekent dat de koning is overleden. We kunnen Schotland erin roepen. Heeft weinig te... Ja, voor mij hoeft dat niet zo.
Royal Marriage with England. Yes, please. Dan zijn we eigenlijk precies op tijd begonnen met deze oorlog. Die Regency Council. Ja, die is nu toch een feit. Hé, hey, hier zijn we te weinig soldaten. Nog een lening, hoe kan dat dan? Oh, dat is waarschijnlijk één renewal en nu nog gewoon een tweede erbij. Het is ook raar dat hij die nou pakt. Het zou mooi zijn als hij die nou even aan mij overdraagt. Dat doet hij blijkbaar niet. Oh, hij gaat ook nog even tegen de Denen vechten. Dan is het maar goed dat wij toch aan die oorlog begonnen zijn. Anders had hij misschien wel alles eens eentje afgepakt. Jullie mogen naar hier. Eerst maar even hier verzamelen. Jij mag ook die kant op. Oh, dan zit hij mij aan te vallen. Dat is interessant. En gewaagd, moet ik eerlijk zeggen. Mijn 10, nou, is al weggegaan. Mooi. Nobility gain 10, ja, prima. Neva is ingenomen. Waar is mijn oorlogsvloot? Die is hier. Ah, eindigt hier met 10 schepen, dat is te veel. Blokkeert namelijk die zeezone. Kan ik met mijn troepen niet oversteek maken? Kan ik onderlangs? Nee. Nou ja, dan gaan we Denemarken maar een beetje pesten. Of sorry, Noorwegen een beetje pesten. Gratis stabiliteit. Dat is mooi. En niet voor het eerst. We gaan naar Bergensus. Perm wants military access. Geen probleem. Eentje hier. Eentje hier. Eentje. Oh, dit is er maar één. Pakken we die. Geen probleem. Continue. Daar naartoe. Nou ja. Novgorod ligt er al uit. Dat is duidelijk. Ik leg mijn soldaten even in zijn hoofdstad. Mocht die hoofdstad dan dadelijk nog ineens vrij worden dat de ander vrede sluit, dan kunnen wij hem gelijk innemen. Ja, zie je wel. Ik dacht wel, ik had er twee nodig. Blijkt dus toch te kloppen. Als jij dan even... Oh, hier staat nog een aardig Deens leger. Advancement of the merchant class. Oké, okay. Influence is 75%. Dat is vrij hoog. En we scoren steeds beter. Toch maar 17%. Austria is in oorlog met Venice. Dat is hun probleem. Verliezen nog steeds geld. Dat is wel jammer. Misschien moet ik die even overdragen. Dat kan niet. Dat is jammer. Hij heeft in ieder geval geen zin meer in die oorlog. Dus hij dit nou even afstellen. Waarom deze niet? Cannot be enemy in another war. Oh, die hebben we niet gepakt. Oh, damn. Dat is jammer. Oh, hij vindt dit allemaal prima. Nou, dan vind ik het eigenlijk ook wel prima. Doen we een haffeltje geld erbij. Dan mag je die grote misschien nog even aan. Vooral even om het geld te doen, om in ieder geval mijn leningen af te betalen. Dat doe je niet. Die dan wel? Nee. Zo, nee. Dan moeten we kiezen. 119 en deze 2. Lijkt me goed, Adker. Ja, die wordt veel te duur, want het is geen co-belligerent in de oorlog. Ja, prima zo. Hop. Orthodox. Dat gaan we bekeren ook. Oh ja, pak ook gelijk zijn fort. Hoeveel kost dit? 82. Lijkt me prima. Leger we even verzamelen. Waar zit de grootste onrust? Nou, dat valt op zich wel mee. Ik leg ze even hier in Stockholm. Zo. Corruption. Ja, geen verrassing daar.
En daarmee is ook deze aflevering weer ten einde. We liggen op diplomatiek gebied nog wel iets achter qua tech, maar dat halen we ongetwijfeld in. Misschien moeten we daar wel even een mannetje op zetten. Hebben we al gedaan, zie ik. Even de leningen terugbetalen. Hebben we er nog eentje over van 90. Dat is vrij veel. Wanneer? 68, 3 jaar de tijd. Army maintenance dan snel naar 0. Hé, houden we niet meer over dan dat. Dat is apart. Nou ja, goed. Leger dus huiswaarts. En daarmee is deze aflevering ten einde. We zijn weer een stukje gegroeid. We hebben nu 2 forten hier naast elkaar trouwens. Dat lijkt me dan weer een beetje zonde. Dus die gaan we slopen. Die gaan we houden. En dat kunnen we hier dan eigenlijk ook wel doen. Zo. Goed, bedankt voor het kijken. Heel graag tot de volgende keer in Europa Universalis 4 Mare Nostrum met Zweden.